Een brand heeft in Oss een auto verwoest. De brandweer was snel ter plaatse, maar kon niet voorkomen dat de auto helemaal uitbrandde. Het is de laatste tijd vaker raken in Oss. In de Johan Doornstraat, waar vannacht de brand woedde, brandden in juni ook al 3 auto's uit. En ook op andere plekken gingen wagens in vlammen op. Er wordt onderzocht of de branden zijn aangestoken.